beginnen op vrijdagochtend. Om 10:00 zal het meisje beginnen is wakker worden eigenlijk. Hè, want ze leven 3 dagen in Leeuwarden op het Stationsplein. En van daaruit haar tocht door de stad gaan maken. En de duiker die komt op de hoek van de Willemskade bij de brug komt die uit het water. En dat zal ook wel spectaculair zijn om 11:00. En als je dan onder route staan als taskoger, dan komen ze voorbij. Dan ga je ze heel even zien. Kun je dan ook mij erin of kun je ze ook vaker zien? Ja, ze komen eigenlijk door het publiek. Dus op het moment dat ze passeren, dan is het wat meer stilstaan. Maar ze lopen niet heel hard. Je kan dus erg goed ook weer voor de reuzen op een ander punt van de route aansluiten om ze nog een keer voorbij te zien komen. Het is dus maar een optocht die dan voorbij komt. Maar gebeurt er verder nog wat? Want het is ook een voorstelling, toch? Ja, het is eigenlijk een verhaallijn gedurende het hele weekend. Tijdens de tochten die zij lopen zijn er optredens, er zit een muziekwagen in de optocht. En er zijn diverse activiteiten op pleinen of in straten waar mensen van kunnen genieten. En hoe zit het met de bereikbaarheid van de binnenstad het hele weekend? Nou, de binnenstad is vrijwel overal of het hele weekend afgesloten. En dat is eigenlijk binnen de grachten, zowel voor gemotoriseerd verkeer als voor fietsen. Tussen 7:00 's ochtends en 8:00 's avonds. En op zondag zal wel een deel van de binnenstad weer open zijn. En rondom de routes, de straten waar de reuzen ook passeren, buiten de binnenstad, zijn er ook afsluitingen, maar die zijn vaak tijdelijk van aard.